Martine Dekkeny, het is gelukt, Anderlecht is kampioen. Mooi afscheid voor jou als gouden schoen, denk ik. En ook in het Boudewijnstadion hier nog. Hoe voelt dat dan? Ja, ik ben heel blij. Ik ben heel trots op mijn team. Ik denk dat we vandaag hebben laten zien wie dat de beste ploeg is van België. En ik denk dat de eerste helft altijd al 5-0 kunnen zijn. Maar oké, het is 2-0. En ik denk dat de tweede helft dat we volwassen hebben uitgespeeld. En dat Leuven op zich niet echt de kansen heeft gehad. Dus ja, ik denk dat hij wel echt verdiend gewonnen is. En dat we ook verdiend kampioen zijn. Ja, het was een lang seizoen. En uiteindelijk een mooi einde in dit Boudewijnstadion. Hier terecht ook. En dat jullie hier mogen spelen om die titel te kunnen vieren. Ja, klopt. Ik denk na vorige week wilden we niet meer in Schaarbeek niet meer spelen, aangezien wat er gebeurd was met Cassie en met Ella. En dat we dan hier mogen spelen, ik denk dat dat alleen maar positief was voor ons, omdat het is een groot veld en het is in ons voordeel. Dus ik denk dat heel goed was voor ons en dat het echt verdiend is. Ja, en jullie kennen het veld ook een beetje, want je speelt hier soms wel eens met de Red Flames. Ja, klopt. We hebben hier nog gespeeld tegen Holland en tegen Ierland en Noorwegen. Dus het was zeker ons voordeel. Ja, en voor jou is dat het gedroomde afscheid, kampioen zijn, houden schoen en dan vertrekken naar het buitenland, naar Hoffenheim? Ja, toch wel. Ik denk dat ik geen schoner afscheid kon wensen. Kampioen speelt met zo'n topteam en ook de gouden schoen winnen. Ik denk dat afscheid is dat ik wou en ja, dat is mooi. Ja, en jullie mogen nog op Sclessin gaan spelen, dan volgende week in het Lotto Park tegen Club Brugge en dan eindigen in de Glamco Arena. Uiteindelijk, jullie eindigen in de mooie stadions, eindelijk is hè. Ja, klopt. Ik denk dat goed is voor het vrouwenvoetbal. Hè. Ik denk, we spelen nog 3 wedstrijden in de stadions en ik denk dat dat alleen maar verdiend is. Ja. Dus ja, ik denk dat we nu gewoon moeten vieren vanavond en gewoon moeten blij zijn dat we kampioen zijn. Ik denk, en dan kijken we wel woensdag naar de wedstrijd tegen Standaard. Ik denk dat het nu een beetje zonder druk spelen is, dus dat het sowieso ook wel... Dat we wel zullen zien, maar dat we sowieso ervan gaan genieten en gewoon plezier moeten hebben op het veld en gewoon die 3 wedstrijden nog afwerken. Oké, okay. En dikke proficiat en veel plezier nog aan vandaag met de titelviering. Ja, dank u wel.